Ja, jong, mijn leid, jong. Zij me een beetje vertel wat gaan er nou bij die ski, jong. Zij is deze als je net stil. Als je ook bij die school komt, ik hoor je regieren omtrent bij die ski, maar als het komt bij de huis, hoor je zo doodstil en alles. Wat gaan er? Nee, nou. Is dat een probleem? Hij liegt voor jou. Hij loopt samen met snackse mannetjes wat hij zo hoort. Eshwan, kom nader. Kom eens zo. Eshwan, van wat praat je zuster? Ah, Nee man, los hij goed. En Jay, het wordt dan met Jay. Wat ze? Ik heb je gezegd, je moet wegblijven van die mannetjes af. Eshwan, vraag eerst. Nee, vraag eerst. Jullie moeten respect tonen voor elkaar. Luister jullie man. Esh, kom ik zeggen voor jou, mijn leiding. Die leiding ze, wat jullie zo houden. Hulle hou hulle net uit by die skool. Hulle gaan vir jou 'n nonsens sit wat aan die einde van die dag vir jou sal afbreek. So jy moet relax, kry vir jou 'n regte groep maat en doen jou skool weer. Hoor jy van my? Ik ben echt zo met puta. Yo, mam, je dat te wees, man. Man, waardeer dat je komt rondslapen, bro. Want je moet nog iets geld aangemaakt tot die sapie. Waar was je reeds voor die hele tijd met broer? Hoe lang is het? 6 jaar, nee. Nee, die kennen. We zijn met op iets baan gekregen aan die thuis. Dat is ook om te disappear, maar net zo. Weet je, man. Ik zeg iets baan gekregen aan elkaar. Nee. Je cherry daar aan elkaar, je deliver daar aan elkaar, mijn broer. Die is net weg. Ja, nee. Maar nu ik het check, nee, ik moet weer komen rond, je ziet. Zo je komt nu. Ah, ouais. Permanent. Ja, nee, ik kan nu permanent. Ah, van. Ouais. Nee. Ja. Ja, ik hoest van aan daar, man. Ik kan niet om je homecoming wees en dat die en dan hoor je een ken je. Yes. Ik was reeds op aan die braaf aan mee toe. Ken je? Ja, nee. Praat van die Dave. Praat van wie? Weet die dop is nog iets, joh. Ja, is goed. Ah, ik praat eens met die hond van mij. Lani. Oh, Mona James. Met die tension, wat gaan hier? Hey, Chet. Raaf aan mij. Oh, Mona Shoe. Wat gaan daar? Zijn tension gaan we daar aan. Hoe de hel ken je nemen aan elkaar? Ah, Hey bra, ik ken lijfje man. Maar eindelijk, ik denk die man voelt nog een garage van een paar jaar terug man, zien op ski. Hij een beetje gesukkeld meneer. gesukkeld met die man. Hier, je gaat hartstikke. Ja, Rabbi, ik zie nou nog bro. Ja, nou. Wat maak je met hem? Bra. Je kent op ski man, als je zo, kijk, wilde oude is man. Ik was maar die oude wat altijd mee zo varen mag houden op ski zien. Ik ken van jullie bro. Ja, zo het afdrans gekeken bij die man zien. Gewoon die man geboelie. Die man zijn lunch afgevat. Maar die man verstaan niet man, man het groot geraakt man. Maar ik kan nog zien na die jaren is, man haat me nog steeds. Bully. Je bent bekend. Je was die hotman en je was laaf, maar je hebt nog nooit gevat als een bully. Maar bij de way, dat is goed wat 6 jaar terug gebeurd met broer man. Ze is groot en hij man is groot. We moeten gaan door dat man dat ze goed te gaan recht maken man. Ja, nee, is me bra. Ik moet dingen recht maken man, man. Binnen is nog al jaren nou.
As 'n plan man. Moet my demons se face. Kom ons blik toe daar bly man. Hoe sê Zwaar jy? mee broer. En dan haal je mee, hou ze aan smart kom man. Ja nee, Moet zwaar. schaal. Zwaar. Kijk eens zo nee. Hele kan zo lang huis toe gaan. Kom nou. Sharp nee. Wat jy doen? Nga. Zet me broer. Jy doen. Melanie kyk man. Ek het nie te veel om jou te sê nie, maar ek moet jou sê man, ek is jammer oor wat gebeur het 'n paar jaar terug. Ek weet ek was 'n slegte mens. Ek het afdrans gekyk by jou. Ek is jammer man. Vra my vergewe. Ja, maar nou, hoe verwacht je? Ik moet je vergeven na al die dingen wat je gedoen hebt aan mij. Die afgelopen paar jaren. My bro, ek verstaan jou pyn man. Ek verstaan. En ek meen jy was op skerm, my bro. Jy tyd is al verby. Jy moet nou kyk aan my kant man. Jy weet hoe's dinge as dit groepsdruk is man. Ons het nou en dan geforseer van ons braaste om dinge te doen wat ons nie wil doen nie. My bro, ek is 'n goeie mens man. En ek weet jy self is 'n goeie mens. Maar sna. Jy is op jou day. Moet jy my vergewe of nie? Is Hou moet naar Tjej. Hou op mijn broer man. Hoe lang wil je de goed in je hart nou? Nee man, mijn broer man, ons is de Tjej niet. Dan mag je goed erin. 6 jaar, goed wat 6 jaar terug gebeurd. Hou op mijn broer man. Nee man Tjej man, je kan maar terug gaan. Dani, je hebt vriendelijk ook verspoeld. Je kan ja man. en nee, is maar sit. Ons is saam.